Hoe is het, mijn beste man? Met mij gaat het altijd goed. Mag ik een hand geven? Ik ben Boston trouwens. En? Hè? Ik heb niks tegen de persoon zelf. Nee, jongen, ik kon nog langer. Nee, ik ben nog niet zo oud als jou, maar. Ik vind het raar. Waarom? Ik vind het raar wat er zoveel haat en geweld en zoveel wrok en. U spreekt meneer Wagenveld aan. Hoe kent u hem? Ja, ik ken hem helemaal niet. Ik heb hem gewoon een paar keer op televisie gezien. En ik denk, ik ga die lieve man eens aanspreken dat wij helemaal geen slechte mensen zijn. Dus we hebben juist een gezellig gesprekje gehad. En er is niks aan de hand, jongen. U zegt gezellige mensen, maar die mensen hebben meneer Wagenveld gisteravond wel aangevallen. Ik denk dat dat eerder door zijn actie zelf is geweest. Door zijn provoceren noem ik dat. Als jij voor een moskee gaat staan met varkensvlees en je gaat zo'n type mensen die op dat moment representatief zijn van de islam, zo tussen aanhalingstekens, en ons zo in een daglicht gaat brengen, dat vind ik erg. Dat vind ik heel erg. Maar u bent ook heel kritisch op die mensen die daar namens de moskee stonden. Wat vindt u daarvan? Tuurlijk, dat is de islam niet. Dat is de islam niet. Nee. En ik vind als daar een terreurorganisatie of wat dan ook achter zit, dan heeft meneer ook perfect gelijk. Dan moet daar ook meteen iets aan gedaan worden. Demonstraties verbiedt de profeet van onze kant uit. Hè? Tegen demonstraties verbiedt. Geweld wordt verboden. En waarom doen ze het dan elke keer? Omdat het Mongolen zijn. Ja, de imam staat erbij en kijkt ernaar. Ja, dan is dat een kut imam.